Hallo. Zie je me weer? Hallo. Oh, dan moest zo'n keel vangen hier ergens. Ik hem erin. Dat is goed. Oh, Meeuwingtons is joining the game. En daar komen we dan. Right. Hoe is het dan? Ik zat het dat schokkerig geven, als ik deze kijk, dan heb ik dit verlangen. Als ik deze kijk, dan heb ik zoiets 100 fps. Maar jong. Ja, dat riet gewoon, ja. Ja, echt. ik loop er echt in de tubes, man. Dat is niet normaal, hè. In de YouTube. Best een gamerpool, of nee? Ja, Welke best echt aan? ik zet bij dichterbij. Oh, welke best echt aan? Ik zie het niet. Nou, ik zal het goed gaan doen. Nee, maar ik bedoel, welk pubje best echt? Man. Oh, ik zit nog niet in, ik was gewoon in de beginscherm. Jezus. Oh, ik kan je joinen, hè? Oh, Meeuwingtons is joining the game. Alweer. Ja, la. En ik Google, doe het. Nee. Dat Oh, dacht nu al, zit het joining. dat is echt de hardcore, Ruud. En ik Google doe het. Ja, met een klein kutpistoltje, man. Dan was het maar 2-3 keer verscheten. Ach man, Ja, dat is erbij. ik zie het ja, Meeuwingtons. Wat zit je in de man, spel? Totaal daar, echt de heist. Kijk maar in dingen. Hallo. Ja, kut. Wat hè? Oh, dat jij dan nog shit. Ik heb de sleutel, kom. Is mijn honger? Het is wel handig dat het tenminste wel, zeg maar, op de, in die schermpje op de storm was helemaal een beetje. Ja, en dan. Wat een dan? Het spel komt. Dat die dat ding is, man. Je weet het. Wow, kijk wat ik geld deed, man. Die kluis heeft weggehaald, hè. Maar ik heb zeker ook op de onderste verdieping. Volgens mij is die ook op de onderste Valt er dadelijk zeker wel doorheen, of wat? dingen. Oh, ik heb ze hier ook doen. De onderste verdieping. Ah ja. Oh, dat duurt nog wel een tijd. Dus ik boven, dan blijf ik hier, jongen. En nou? Je moet wachten, er zou nu wel een beetje zo'n waves komen. Maar kijk Hans het telefoon op, hé. Of het daar bedoel ik. Wat zit daar lag in, man? Ja, dat vind ik het gek, want dit is het real-time streamen, hè. Het schijnt wel dat ze een dikke PC van jullie gaat kloppen, hè? Ja, we hebben ook dikke PC's. Ja, oh. Dat zie je nog niet aan. Ja, nee, in de nieuwe sens toen, maar... Hoe is het bonje, jong? Ja, dan komt het blauw op straat. Van de straat daar. En wat is de highest dan? Dit is het spelletje. Wat is? Wat we nu aan het doen zien. Kan je op Twitch TV kijken. Oh, nog steeds PD. Totaal daar de heist. Gewoon het content. Zal daar ook op van boven komen? Ja, dat denk ik ook. Ik zie het nou, het is nog in het menu. Play online. Play Ja. with friends. Nee, neem eens in het menu. Het is denk ik verkeerd Oh. kijken. Ik zou het even laten zien. Wat is dat voor iets, man? Hey. Ik heb dat in Teamspeak gepast. Wat is dat voor iets, man? Ik moest niet in de... Oh. En ik heb dat in de Modern Warfare in Teamspeak gepast. Ja, ik zit het al op YouTube te kijken. Op YouTube is niet live, hè? Oh, Zien dit nu ook live en dan?
We moeten niet kijken en doen tegelijk. Ja, dat is zwaar. Oh nee. Je moet misschien even wachten. Wat is dat blauw van de straat? Ik zie niet een blauw op straat. Wel, ik huur mezelf nog een truc man. Ja, dat Die zit mij gewoon goed te zenden. ja, we zitten er gewoon. Ja jong, geen privacy meer. Ja, dat vind ik niet kennen. Je zit zonder mijn toestemming, mijn ding is... Buikgate man. Ja, ik kom er gaan klaar. Moet ik gaan niet. Wat is dat voor spel? Ja, betaal daar. Ja, simpel is dat. One of the Sommige sausage mensen, jam. Die mek niet aan. Oh, ja, boven het. Oh, hier jongen. Oh, hier is het blauw van de straat gewoon. Ik ben bij die trap man, dat weet ik niet van niks nou. Wolk. Waarom zit ik nu alleen tent man? Wat hè? Oh, omdat de goal niet weg kan aan. Goal de deur dat niet. Doen die er boven het nog? Hoe zit dat? Ja, ik ben ook boven. Maar wat heb ik nu een voller gedaan? Nee. Dat is geen FPS lekker hoor. Nee, ik kom met 60 nu. Oh, hier zit hem met een schild. Godverdomme. Dat is een harde kies. Die internet lijkt dat wel keer. Huh? Die internet lijkt dat wel gedaan. Wat, wie spelen nu via internet? Hm? Zeg, wie spelen nu via internet? Ja, weet ik, maar als ik dat stream, dat filmpje ben kijken, dan ja, die keer FPS lijkt me. Kijk eens bij Max Street. Ja, dan kun je dit kijken. Veel grootste thema's van kijken. Hoe lang duurt dat nog met die zagen? Geen Oh, idee. 13 seconden. Niet zo verder. Nu moet het huis klaar zien. Ja, 3 seconden. Lol. Ah, de panic room is detached. Rob, ik denk dat het veel soepeler man. Dan goede nog een dikkere PC zeg ik denk ik dan. Dan moet je dat echt gewoon instant, gewoon ja, totaal geen FPS lijkt niks. Maar ik heb 2 SSD's in B0 hè. Ik heb een, Dek? ja, ik heb een read en write. Wacht even, ik weer even getaserd gewoon. Oh. Ik ben neer jongen, ik ben neer. Ja, maar wie merkt ik Oppassen. het van? Moeilijk hè? Hè? Is hier gewoon computerbot toch of nee? Ja. Oh. Ik heb gezegd hier boven die zagen in de gaten Jels. Kijk man. Maar die moeten dat ding niet kapot maken. Voor... Ja, je moest even die zagen beschermen zeg maar. Als naar boven rennen. Ja, dat is niet te laat, ik ben al boven. We zien die blauwe dan. Ja, de blauwe is een wouden. Ja, maar die blauw door het ding zit. NPC is het. Maar dat zijn andere computerbots van. Oh kut, ik heb mijn civilian gekillt. Oh niet. Kut bro. Met Paxki. Ja. 10 seconden nog, heel ver. Nee jong, FBI. Is het dat gratis spel wat ik bedoel voor? Oh. Oh, Nee. Al hè? dat is een neerknald jong. Fully. Hey bro, is het dat gratis spel als voor? Nee, dat is niet. Er was in het weekend was er een aanbieding. Dat is dat anders wel. Oeh, is er neergeknald? Hey.
Hè? Het is een neergeknal. En de Juggernaut. En dan met de race helemaal. Gewoon tegen echt spelen. Dit is nog maar de... niet de makkelijkste, maar de ene makkelijkste. Ja, tegen potjes nog niet winnen. Je hebt allemaal één bal. Oeh, kut. Ja, bij de nieuwe Call of Duty of het waar staat, hadden ze die bots heel realistisch gemaakt, blijkbaar. Ja. Die kosten zelf ook messen en zo niet krijgen. Waarom zou je dat niet kennen? Je kan ook fouten maken, weet je wel. Oh, er zitten snipers op de dagen overal. Ik weet niet waar die snipers zitten allemaal. Ik heb de helm afgeschoten. Ik zit gewoon op het dak. Oh, daar ook. Ja, ik ook. Het zijn echte politie-snipers, die stonden gewoon rechtop met sniperen. Er zit even een special ops. Wel een feature. Pon. Kom, pak ook C4, jong. Was er dus steeds voor je geholpen? Op de dak. Kans er ook weer. Het is maar 3 draaien, dus niet iets ik val. 6 keer 2. Ja, het dak moest ook planten. Ja, er zit daar, het lijkt. Hé? Hallo. Wow. Wow, ik ben hard geraakt. Oh, ik ook. Kamers, daar is klaar. De snipers doen het. Heb je red over? Gewoon naar onder. Dan zit ik juist naar het kijken. Wat moet er nog? Op Oh, de fuck. vierde verdieping. Ah, Oh ja, oh nee, wacht. We moeten nog geen poorten, nog geen planten. Ja, ik ben bezig. Oké. Alright, I just planted the last of the C4. Stand back, guys. Wat is dat? Stand back. Ik zie maar... Wacht even, pony is neer. geef hem 400 kilo per of hij zet hij zo'n pony in. Kijk zo meneer knal. Oh, we moeten echt pleiten, denk ik. Hey, de twee zijn kapot.
Ja, ik pleide me geen man. Ik ben oh, ik red de ene gewoon. Wat kost het spel dan? €2 sturen. Oh. Ik zie een beeld ervan. Stop het. Ach, Oh, best echt dat er een leeft. Leeft ze nog? Hij broer, leeft ze nog? de god van de tju. Ja. God van de tju, man. Oh, ik snap het idee al, man. Moet weer. Moet je wachten tot moet je wachten op het dag. Tot de helikopter komt. Oh, kut. Ik kan Oh, dat was sterk. Huh? Verder springt hij weg, doet hij gewoon ramen, hoe die ramen even weer. Oh, ik ben nergens fouten. Oh, even. Merci, beaucoup. Wel, de kans niet door zo'n vuur zijn schepen, dat is het niet staan. There he is. Goed, even een keugel. Minuteur is weg. Ja, kom naar het dag, goed? Dan doe ik gewoon een Hele keur. trein, hè. Huh? They're jumping down from the surrounding buildings. Ammo. Ik heb geen keugel meer. Kom mee, ik heb hier een koffer nergens laten. Tik je even de roof clearen? Dan ben ik wel eens released. Ik kan toch wel een NPC wezen. Oh, what the fuck, man. Oh, nee. What the fuck, ben ik getaser? Ja, ik kom eraan. Hij is al kapot. Wat we doen? Oh, ik ben geteaserd nog op de dag. Maar. Wow, ben ik kapot. Nee. Oh, nee, dat is alleen nergens geschoten. Wow, ik wil hier ook nergens geschoten. Nee. Oh, kut. Ah, kut. Ik hoop dat die NPC's het kennen. Smoke grenade. Gonna use a smoke screen. Cover there. There. James. Hell, hey, James. Doop af, doop af. Double time. Hang in there. Van een pony. Fuck. Oh. Helaas, helaas. Ik ga denk ik even wat tv kijken. Is goed. Ik ga nog wat aan weer reden met jongens. Is goed. God, wat een tju. Goedendag, Earl. Jongens, de bal.